We staan vandaag in Sluis met de stelling van de week: Pasen moet gevierd worden. Ja, ik vind dat ook. Dat moet blijven, Pasen. De eitjes, hopelijk met mooi weer. En ja, zeg Genneke iets? Gewoon dat we eitjes kunnen rapen en opeten. En weet u wat Pasen betekent? Een Pasen, christelijk Een feest. christelijk feest, ja. Ik ben zondag nog naar Palmzondagmis geweest. Voor Palm. En nu, dus dat is het binnenkomen van Jezus. En natuurlijk wordt het dan vermoord. Allee, niet vermoord, maar aan het kruis gehangen. En dan volgende week moet men Pasen vieren. Ik ga altijd naar de paasmis ook. Ik vind dat moet blijven, maar veel jonge mensen doen dat niet meer. Hè. Dat gaat voorbij, vind ik. Er is niet zoveel volk niet meer. Hè. Ik wil zeggen, ja oké, mijn 2 jaar niet echt Pasen kunnen vieren. En je voelt het aan de mensen dat het echt wel dit jaar wel leeft onder de bevolking. Je ziet het ook aan het cliënteel en oh ja oké. Het is ook een leuke week, dus het komt zeker dik in orde. Ja, dat is normaal, hè. Dat is traditie bij ons. Dat verwatert al langer hoe meer, maar dat is toch een traditie. Ja, en gelijk voor de religie ook, de eitjes, het is van alles en nog wat. Als je ziet in de winkels wat er daar allemaal is, en het blijft, dat gaat nooit weg. Dat moet blijven. En wat betekent Pasen voor u? Ik ben niet gelovig, maar ik heb wel waardering voor de mensen die gelovig zijn. Ja. En ik denk nu, hoe ouder dat je wordt, hoe meer dat je elkaar moet helpen. Op alle gebieden. Het is niet omdat dat een feestdag is, het is algemeen. Als je ziet ook met die oorlog in Oekraïne, de mensen moeten allemaal elkaar helpen. Wij wonen in een straat, wij zijn allemaal ongeveer van dezelfde leeftijd. Als er iets is, gaan wij bellen, kunt je mij helpen. Ze doen hetzelfde voor ons. Het moet zo zijn, het moet zo blijven. Voilà, dat was ons standpunt. Ja, natuurlijk. Ja, dat is gewoon, ja, kijk, ik ben katholiek en ik vind gewoon dat hoort erbij. Ja. Wat betekent Pasen voor u als katholiek? Ja, dan weet je, dan reist Jezus weer, hè. Ja. Kijk, niet dat ik echt overtuigend nog ben. Maar ik vind het wel dat je het gewoon in ere moet houden, net als kerst ook. Kerst, Pasen, Pinksteren, dat moet je gewoon in ere houden. En dan de moeilijkste vraag, wat betekent Pinksteren voor u? Kermis in IJsdijk.